Eind deze maand gaat in de single De Dienaar van de Schoonheid in première. Dirk Roofdhoofd speelt daarmee al voor de derde keer een monoloog van de hand van Jan Fabre. In de nieuwe voorstelling droomt een poppenspeler ervan volledig onzichtbaar te worden. En hij filosofeert ook over schoonheid. Ja, je merkt het, ik heb het vroeger nogal gedaan. Ik ben vroeg begonnen. Ik ben vroeg gaan dienen. De Dienaar van de Schoonheid is al de derde monoloog die Jan Fabre schreef voor acteur Dirk Roofdhoofd. Een soort hommage aan de schoonheid. En Dirk speelde een poppenspeler die een onzichtbaar wil worden. Dus het heeft die poppen zelf gemaakt. En zoals veel kunstenaars willen, dat uw werk belangrijker wordt dan zichzelf. Wat natuurlijk een grote dualiteit is altijd. Ik heb soms een fantasie van hoe onafhankelijk kan een kunstwerk zijn. En hoe onzichtbaar kan een kunstenaar zijn. En hoe ver wil een kunstenaar zich onzichtbaar maken zodat zijn kunstwerk naar voren komt. Met die verstande natuurlijk dat kunstwerk ook een uiting is van zijn persoonlijkheid. En natuurlijk gaat de voorstelling over de schoonheid. Wat ze is en wat ze met ons doet. Dat zij een meester is. Dat zij ontembaar is. Dat zij kwetsbaar is. En dat zij misschien wel een helende functie heeft. Bijvoorbeeld schoonheid zou kunnen zijn een van die rare momenten dat je de cyclus van het leven kan aanvaarden met al zijn verdriet en al met al zijn doodgaan en met al zijn tijdelijkheid. Kan er soms schoonheid zijn die het jou ineens doet aanvaarden waarom wij allemaal in die cyclus leven. Tijdens het schrijfproces had Jan Fabre acteur Dirk Roofdhoofd in gedachten. Ik heb Dirk in mijn hoofd. Ik vind Dirk een fantastische acteur, al 14 jaar. Dus ik heb Dirk heel veel geïnterviewd, dus ik heb zijn stem in mijn oor zitten als ik schrijf. Zijn klank, zijn ritme, zijn ademhaling. En ik heb dat ook op het lijf geschreven van Dirk. De Dienaar van de Schoonheid gaat in première op 26 maart in de Singel. De twee vorige monologen worden hernomen vanaf nu donderdag in Troeblijn Laboratorium in de Pastorijstraat.